toen ze me voor het eerst vertelde dat ik uitgekozen was. De woorden kwamen van adept Talison, geleverd met die monotone stem die alle administratumschrijvers leken te perfectioneren na hun eerste decennium in dienst. Burger Kalin Vos, benoeming 77 Alpha 989. U bent uitgekozen voor de heilige dienst aan de Keizer. Hij keek niet op van zijn dataplaat toen hij sprak. Zijn augmentische oog zoomde zacht, terwijl het de informatie verwerkte die over het scherm rolde. Het geluid deed me denken aan de slijpwielen in de fabriek waar ik de laatste 15 jaar had gewerkt. Ik stond daar in de grijze verwerkingsruimte, blote voeten koud tegen de metalen vloer, en probeerde te begrijpen wat deze woorden betekenden. Heilige dienst. Ik had gefluister gehoord, natuurlijk. Elke burger op Terra weet dat er mensen zijn die verdwijnen in de diepten van het imperiale paleis, om nooit meer terug te keren. We zeggen tegen onszelf dat ze gezegend zijn. We zeggen tegen onszelf dat ze een doel dienen dat groter is dan wie dan ook van ons kan begrijpen. We zeggen veel dingen tegen onszelf om 's nachts te kunnen slapen. De kopersmaak werd sterker. Ik realiseerde me dat ik op mijn tong had gebeten. Dit moet een vergissing zijn, zei ik, hoewel mijn stem klein klonk in de galm en de ruimte. Ik ben slechts een fabrieksarbeider. Ik onderhoud slijpwielen voor tarweverwerking in sector Gamma 7. Ik heb geen speciale vaardigheden, geen opleiding. Nee, er is geen vergissing. Adept Talison keek eindelijk op. Zijn menselijke oog was bruin, moe, omgeven door de bleke huid van iemand die decennia lang geen natuurlijk licht heeft gezien. Het selectieproces is grondig. Uw genetische markers, uw psychische resonantieniveaus, uw psychologisch profiel. Alles is onderzocht en goedgekeurd. U zult zich melden bij sanctumniveau, omega 33, op het 19e uur voor voorbereiding. De kamer voelde plotseling kleiner aan. De muren, geschilderd in die institutionele beige kleur die nergens in de natuur bestaat, leken naar binnen te drukken. Het fluoriserende licht zoemde boven mijn hoofd met een frequentie die mijn tanden deed zeer doen. Ik werd me bewust van mijn ademhaling, hoe oppervlakkig die was geworden, hoe de gerecycleerde lucht smaakt naar metaal en desinfectiemiddel. Wat is eigenlijk heilige dienst? Vroeg ik. Voor het eerst flikkerde iets dat bijna op een emotie leek over het gezicht van de adept. Het had medelijden kunnen zijn. Het had jaloezie kunnen zijn. U zult het licht in stand houden dat de mensheid door de duisternis geleidt, zei hij. Er is geen grotere eer. Hij keerde terug naar zijn dataplaat en ik begreep dat het gesprek voorbij was. De reis van de verwerkingsruimte naar mijn hapeenheid duurde 47 minuten door de transportbuizen. 47 minuten waarin ik naar mijn reflectie staarde in de gekraste plaststalen ramen en probeerde het gezicht dat naar me terugkeek te verzoenen met de woorden die ik zojuist had gehoord. Uitgekozen, gekozen, heilige dienst. De termen voelden vreemd aan, als een taal die ik ooit had gekend, maar vergeten was. Mijn reflectie was onopvallend. 34 jaar oud, bruin haar dat bij de kruin begon te dunnen. Grijze ogen die geen bijzondere wijsheid of kracht bevatten. Een dun litteken over mijn linkerwang van een slijpwielongeluk 3 jaar geleden. Handen gehard door decennia van handarbeid. Vingernagels permanent bevlekt met machinevet despijds. Mijn beste pogingen om ze schoon te maken. Een gewone man die een gewoon leven leidde in dienst van het imperium. Of dat had ik gedacht.
mezelf starend naar de plafondpanelen, tellend de kleine onvolkomenheden in de metalen coating. 63 bulten, 12 roestvlekken. Een paneel licht scheef uitgelijnd tegenover zijn buren. Toen de klok voor het 19e uur luidde, was ik klaar. Het transportsysteem dat me naar sanctumniveau omega 33 bracht, was anders dan alles wat ik tijdens mijn jaren op Terra had meegemaakt. De meeste burgertransportbuizen waren utilitaire zaken ontworpen om grote aantallen mensen efficiënt door de eindeloze gangen van de bijenhuurkazerne te verplaatsen. Dit was anders. De capsule was kleiner, bekleed met wat echt hout leek te zijn, in plaats van de synthetische materialen waar ik aan gewend was. Koperen beslag glansde in het zachte gele licht en de lucht rook naar wierook in plaats van gerecycleerde atmosfeer. Er waren 7 andere passagiers in de capsule bij mij, allemaal uitgekozen voor heilige dienst. Allemaal probeerden te verwerken wat dat betekende. We zaten in stilte, ieder verloren in onze eigen gedachten, onze eigen angsten, onze eigen pogingen om de omvang te begrijpen van wat er met ons gebeurde. De vrouw tegenover me was jong, misschien 25, met de bleke huid en licht voorovergebogen houding van iemand die haar dagen had doorgebracht gebogen over dataplaten in de eindeloze archiefkamers van het administratum. Haar handen trilden terwijl ze een kleine medaillon in de vorm van de imperiale aquila omklemde. Toen haar ogen de mijne ontmoetten, zag ik angst daar en iets anders. Berusting misschien, of een merkwaardig soort acceptatie. Een oudere man zat naast haar, zijn gezicht getekend door littekens die spraken van een leven van werk in gevaarlijke omgevingen. Zijn handen, groot en knoestig, rustten kalm in zijn schoot. Er was een waardigheid in zijn stilheid, een weigering om de angst volledig over te laten nemen. Naast hem zat een vrouw van middelbare leeftijd met de zongebruinde huid van iemand die had gewerkt in de agridomes. Haar ogen strak gefixeerd op een punt op de vloer. Een jongere man, nauwelijks meer dan een jongen, zat met gesloten ogen en bewoog zijn lippen in stil gebed. Een andere man, gekleed in de resten van een ingenieursuniform, staarde uit het raam met een uitdrukkingsloos gezicht. En 2 anderen, wier gezichten ik nauwelijks registreerde, verloren in de nevel van mijn eigen angst. We spraken niet. Wat viel er te zeggen? We waren allemaal gedoemd tot hetzelfde lot, wat dat ook mocht zijn. Conversatie zou dat niet veranderen. Dus zaten we in stilte terwijl de capsule dieper en dieper gleed in de onderstructuur van Terra, weg van de wereld die we kenden, naar iets dat we ons niet konden voorstellen. De lucht in de capsule voelde zwaarder aan met elke meter die we zakten. Ik zou kunnen zweren dat ik iets hoorde, een laag gezoem dat in mijn botten vibreerde, alsof de structuur om ons heen pulseerde met een of andere onbegrijpelijke energie. De houten panelen leken het geluid te absorberen, het naar binnen en intiem te maken. De wierook kon een andere geur niet helemaal verbergen, iets zoetigs en metalligs dat mijn nekharen overeind deed komen. De jonge vrouw opende uiteindelijk haar mond, alsof ze zou spreken, maar toen sloot ze hem weer. Wat viel er te zeggen? Haar trillende handen zeiden alles wat gezegd moest worden. De oudere man keek een moment naar haar en iets van medeleven verzachtte zijn harde trekken. Maar hij bood geen troostende woorden. Er was geen troost om te geven. De capsule stopte eindelijk met een zachte zucht van drukvereffening.
elk zwak oplichtend met een blauwachtige gloed. Het licht kwam niet van luminaars, maar leek te emaneren uit het metaaloppervlak zelf. Techpriesters in rode mantels stonden op gelijke afstanden langs de gang. Hun augmentische ogen volgden ons terwijl we naar voren werden geleid. Servoschedels zweefden erboven, registreerden elk detail met hun mechanische ogen. We liepen in een lijn, een bewaker voor en een achter ons, door gangen die zich in de eeuwigheid leken uit te strekken. De jonge vrouw liep voor me, haar stappen aarzelend maar standvastig. De oudere man achter me ademde zwaar, maar ging door zonder klagen. De jongen die eerder had gebeden, had zijn ogen geopend, maar zijn lippen bleven bewegen in stille litanie. Na wat uren aanvoelden maar waarschijnlijk minuten waren, werden we een grotere kamer binnengeleid. Een wachtruimte, gevuld met anderen zoals wij. Honderden, misschien 1000 mensen, allemaal gekleed in eenvoudige grijze tunieken zoals de onze. De kamer was enorm. Het plafond verdween in schaduwen ver boven ons. Meer gegraveerde runen bedekten de muren. Hun licht creëerde een zacht blauw schijnsel dat alles in een droomachtige kwaliteit hulde. In het midden van de ruimte stond een verhoogd platform waarop figuren in bewerkelijke gewaden bewogen tussen banken van apparatuur die er tegelijkertijd ancient en onmogelijk geavanceerd uitzag. We werden naar rijen banken geleid, hard metaal zonder opvulling. Ik ging zitten naast de jonge vrouw met de medaillon. Ze keek naar me, haar ogen groot en verschrikt. Wat gaat er met ons gebeuren? Fluisterde ze. Ik opende mijn mond om te antwoorden, maar realiseerde me dat ik geen antwoord had. We gaan dienen, zei ik uiteindelijk, de woorden van adept Talison herhalend. We zullen het licht in stand houden. Ze sloot haar ogen en ik zag tranen langs haar wangen glijden. Ik wilde haar hand pakken, haar comfort bieden, maar mijn eigen handen bleven roerloos in mijn schoot. Wat voor comfort kon ik bieden als ik zelf geen had? Uren verstreken, of misschien minuten. Tijd leek zich anders te gedragen in deze plaats. Meer mensen kwamen aan, vulden de banken tot de kamer stampvol was. Het gemompel van stemmen, gebeden en gesmoorde snikken creëerde een laag ambiënt geluid dat de stilte op een of andere manier luider maakte. Techassistenten bewogen tussen ons, scannend met handheldapparaten, dataplakkaten updatend, aanwijzingen fluisterend in de oren van supervisors. Niemand legde uit wat er gebeurde. Niemand bood geruststelling. We waren simpelweg daar, wachtend, niet wetend op wat. Uiteindelijk steeg een figuur op het centrale platform, zijn gewaad verfraaid met symbolen die pijn deden aan mijn ogen om naar te kijken. Toen hij sprak, leek zijn stem te komen van overal tegelijk, echoend van de muren, met een kwaliteit die niet helemaal natuurlijk was. Uitgekozen van Terra, begon hij. Jullie zijn verzameld hier om het grootste offer te brengen dat van sterfelijke zielen kan worden gevraagd. Jullie zullen het astronomiken voeden. Het heilige vuurtje dat de mensheid door de warpstormen leidt. Zonder jullie dienst zou het imperium in duisternis vallen. Zijn woorden zouden inspirerend moeten zijn, verheffend. In plaats daarvan voelde ze als een veroordeling. Ik keek naar de gezichten om me heen. Sommigen zaten rechtop, gedrongen zich te dwingen om trots te voelen. Anderen waren ineengezakt, overweldigd door wanhoop. De jonge vrouw naast me huilde nu openlijk, haar schouders schokkend met gesmoorde snikken. De oudere man met de littekens staarde recht voor zich uit.
gezicht een masker van vastberadenheid. De jongen was gestopt met bidden en zat nu simpelweg te staren naar zijn handen, alsof hij daar een antwoord zou vinden. Het proces begon die dag. Niet het eigenlijke offer, niet nog. Eerst kwam training, conditionering, voorbereiding. We werden geleid naar kleinere kamers, groepen van ongeveer 20. Onze groep werd toegewezen aan een instructeur met de naam lector Fraius. Een man wiens leeftijd onmogelijk te schatten was. Zijn huid had de doorschijnende kwaliteit van iemand die nooit zonlicht had gezien. Gerekt, strak, overbotachtige structuur. Zijn ogen diep ingezonken, maar intens fel. Miste nooit iets. Hij leerde ons te mediteren. Niet de vredig E-soort die ik me vaag herinnerde van verhalen uit een gelukkiger tijd, maar een intense, uitputtende oefening waarbij je je bewustzijn opende voor iets vreselijks en onbegrijpelijks. Voel de warp, instrueerde hij, zijn stem nooit stijgend boven een zachte monotoon, maar op een of andere manier de hele kamer vullend. Voel de stromingen ervan, de eb en vloed. Leer het te kennen, want u zult deel van het worden. In het begin voelde ik niets, alleen de koude harde vloer waarop we zaten, de pijn in mijn benen van het kruiselings zitten, het bonzen van mijn hoofd van de inspanning. Maar langzaam, over dagen of weken, tijd werd zelfs moeilijker te volgen. In de diepten van Terra begon ik iets te voelen. Het was als staand aan de rand van een enorme afgrond, wetend dat er iets onder je was, maar niet in staat het te zien. Een gevoel van enorme leegte en tegelijkertijd intense nabijheid. Iets dat druk uitoefende tegen de randen van mijn bewustzijn, zoekend naar een weg naar binnen. De eerste keer dat ik echt voelde, schreeuwde ik. Ik kon het niet helpen. Het was alsof ik plotseling kon voelen van elke persoon in de kamer. Hun angst en wanhoop en vastbeslotenheid, allemaal stortend in mijn geest tegelijk. En achter dat, vastly much groter, was het Astronomicon zelf. Zelfs van hier, diep onder de oppervlakte van Terra, kilometers verwijderd van de eigenlijke kamer, kon ik het voelen. Een kolossale psychische structuur, brandend met de gecombineerde levenskracht van tienduizenden zielen. Het was prachtig en verschrikkelijk tegelijkertijd. Goed, zei lector Fraius, en voor het eerst hoorde ik iets als goedkeuring in zijn stem. U begint te begrijpen. De training intensiveerde. We leerden niet alleen te voelen de warp, maar erin te reiken. Onze eigen psychische energie te projecteren, zoals we later zouden doen in het Astronomicon zelf. Het was uitputtend werk. Elke sessie liet me bevend en uitgeput achter. Zweet
Jullie zullen deel worden van iets groters dan jezelf, vertelde lector Fraaius ons. Jullie individuele bewustzijn zal vermengen met het koor. Jullie zullen niet alleen zijn in het offer. Duizenden stemmen zullen met jullie zingen. Er was geen comfort in deze woorden. Alleen de kille bevestiging van wat we al wisten. We werden ook geleerd over de kamer van het Astronomicon zelf, gelegen diep onder de Himalazische bergen, onder zelfs het grootste deel van het imperiale paleis. Was het een enorm complex van ancient technologie gemengd met psychische architectuur. In het hart ervan waren 10.000 tronen, elk ontworpen om een enkele psyker te huisvesten, hen te verbinden met het grotere geheel. De techpriesters die deze plaats onderhielden, begrepen maar een fractie van hoe het werkte. Het was gebouwd in een tijd toen de kennis van de mensheid op zijn piek was, vlak voor de lange nacht. Veel van de technologie was nu onherstelbaar, gewoon onderhouden door rituele navolging van procedures die niemand echt begreep. Maar het werkte. Het had duizenden jaren gewerkt. Het zou blijven werken. Want het moest. Tussen de trainingssessies lagen we op onze britsen in kleine slaapkamers, uitgeput en angstiek. De jonge vrouw, ik leerde dat haar naam Mira was, zou soms naar mijn kamer komen. We zouden zitten in stilte, alleen elkaars gezelschap zoekend. Ze vertelde me over haar leven voor dit. Hoe ze had gewerkt in het administratum, documentatie beherend voor voedseldistributie. Hoe ze had gehoopt op een dag te promoteren. Misschien een junior supervisor te worden. Eenvoudige dromen voor een eenvoudig leven. Ik ben bang, bekende ze op een nacht, haar stem nauwelijks een fluistering in de duisternis. Ik ook, antwoordde ik, maar misschien, als we samen zijn in het koor, zal het minder eenzaam zijn. Ze knikte, hoewel we beiden wisten dat dit kleine troost was. Het einde kwam sneller dan ik had verwacht en toch niet snel genoeg. Na wat voelde als maanden van training, hoewel het moeilijk te zeggen was, zonder natuurlijk licht of een consistente tijdmeting, werden we verteld dat we klaar waren. De volgende dag zou ons offer beginnen. Die laatste nacht sliep niemand. We lagen in onze kamers, elk alleen met onze gedachten, onze spijt, onze acceptatie. Ik dacht aan mijn ouders, aan de foto die ik had moeten achterlaten in mijn hap-eenheid. Ik dacht aan de jaren in de fabriek, het eentonige ritme van werk dat had gestructureerd mijn bestaan. Ik dacht aan de kleine vreugde die ik had gekend. Een extra rentsoen op een feestdag. Het gezelschap van collega's. De zeldzame glimlach van een passerende vreemdeling. Gewone dingen. Geen moment zou ik ooit denken waren bijzonder. Maar ze waren van mij geweest. Ze hadden mijn leven uitgemaakt. Toen de oproep kwam, stonden we allemaal op zonder aarzeling. Er was geen gebruik in vertraging. Geen punt in verzet. We gingen in een rij door de gemarkeerde routes naar beneden. Altijd naar beneden. Door levels van het paleis, waarvan de meeste burgers het bestaan niet wisten. Het werd warmer naarmate we daalden. Niet de aangename warmte van zonlicht, maar een droge, intense hitte die uitstraalde van oude machines. De lucht zoemde met macht, elke ademhaling kriebelend met statische lading. Mijn huid voelde strak, mijn mond droog ondanks de vochtige atmosfeer. We kwamen uiteindelijk bij een massieve deur, 20 meter hoog en net zo breed, gemaakt uit een metaal dat leek te verschuiven en schimmer in het licht. Symbolen bedekten elke centimeter van het oppervlak, pulseerden met een innerlijk licht.
was waar we zouden sterven. Dit was waar we zouden dienen. Deck-assistenten leidden ons naar onze tronen. Mine was genummerd 775 Alpha 989, matching mijn aanwijzing. Het was gemaakt van datzelfde shifting metaal als de deur. Contouren gevormd om een menselijke vorm perfect te accommoderen. Leidingen en draden hingen ervan, wachtend om te verbinden. Ik aarzelde bij de trede leidend ernaartoe. Dit was het. Eenmaal ik zat, eenmaal de verbindingen werden gemaakt, zou er geen terug zijn. Ik zou deel worden van het koor. Mijn individualiteit zal langzaam oplossen in het grotere geheel, terwijl mijn levenskracht werd gedraind om het astronomicum te voeden. Mira stond bij een troon naast de mijne. Onze ogen ontmoetten zich en ik zag alle angst die ik voelde weerspiegeld in haar. Maar ik zag ook iets anders, een vreemd soort vrede. We hadden geen keuze gehad in dit, maar we konden kiezen hoe we het trotseerden. Met waardigheid, met doel, met de wetenschap dat ons offer betekende, ongeacht wat we ervan vonden. Ik klom de trede. Ik ging zitten op de troon en ik liet de techpriesters hun werk doen. De connecties waren fysiek en psychisch. Naaldachtige zonden prikten in mijn huid, op punten langs mijn ruggengraat, mijn schedel, mijn handpalmen. Ik voelde ze niet piercen, maar voelde de plotselinge rush van verbinding, alsof circuits waren gesloten die ik niet had geweten bestonden. Tegelijkertijd begon ik de anderen te voelen. Niet alleen Mira naast me, maar alle 10.000 in de kamer. Hun gedachten, hun angsten, hun vastberadenheid. Het was overweldigend op het eerst. Te veel informatie, te veel emotie. Ik voelde me verdrinken in het. Maar dan, langzaam, begon ik een patroon te voelen. De orde onder de chaos. De structuur van het koor. We zongen niet met stemmen. We zongen met onze geesten, onze essences. Het lied had geen woorden, alleen puur psychische energie geprojecteerd oud wordt, volgens patronen die waren oud toen Terra nog jong was. De Keizer zelf leidde ons, hoewel dat woord nauwelijks de ervaring beschrijft. Hij was niet een apart bewustzijn dirigerend ons, zoals een maestro een orkest dirigeert. Hij was de structuur zelf, de onderliggende orde die onze chaotische individuele krachten scheidde into coherente straal. Door hem, onze gecombineerde macht werd gefocust en versterkt en geprojecteerd in de warp zelf, creërend het vuurtje dat navigators over duizenden lichtjaren konden zien. Ik voelde mijn individualiteit beginnen te vervagen. Niet verdwenen, niet echt, maar verminderend in belang. Ik was Kalin Vos, fabrieksarbeider uit sector Gamma 7. Maar ik was ook deel van iets veel groters. Een stem in een koor van 10.000. Een druppel in een oceaan van psychische macht. De dagen passeerden. Of misschien weken. Tijd had weinig betekenis meer in de diepten van het koor. We waren altijd zingend. Altijd projecting. Altijd het vuur burning houdend. Er waren momenten van lucidity toen mijn individuele bewustzijn opstond genoeg om te reflecteren op mijn situatie. Tijdens die momenten kon ik de anderen meer duidelijk voelen. Mira, haar stem helderder dan de meeste. Altijd gericht op hope-giving, zelfs terwijl haar kracht faalde. Marcus, een oude soldaat, wiens leven van conflict hem geleerd had om vol te houden tegen elke moeilijkheid. Senna, een jonge vrouw wiens woede op het imperium dat haar had
gezichten of stemmen waren geweest in de fysieke wereld. Sommigen waren sterk, hun contributie fel en helder. Anderen waren zwakker, hun energie langzaam vadend. Dat was de aard van onze dienst. We waren niet ontworpen om te enduren forever. Onze menselijke vormen, zelfs ondersteund door de tronen en hun ancient technologie, konden maar zoveel nemen. Over maanden, misschien een jaar voor de sterkste, zouden we spent zijn. Onze levensforce compleet drained. Lege huls te removeren en vervangen door fresh offerings. De kamer had zijn eigen ritme, zijn eigen cyclus. Elke dag arriveerde nieuwe. Getraind en voorbereid, maar altijd frightened. Altijd hoping tegen hoop dat er wat mistake was geweest. Ze namen de plaatsen van de recently departed, naadloos integrating in het core. Elke dag faalden anderen. Hun stems vadend out van de harmonie. Hun tronen emptied. Tech priesters removed hun bodies met efficient reverence, cleaning de tronen in readiness voor de volgende. De cyclus nooit stoppend, nooit could stop. Het astronomicon moest burning blijven. Without it, the imperium zou fall. Miljarden worlds isolated, unfair communiceren of reizen. De chaosgoden wachtend in de warp zouden pouringen through. Menselijkheid itself zou risico extinction. Dus we zongen, we brandden, we stierven. Ik voelde mezelf vadend. Niet plotseling, maar gradual. Zoals kleurbleaching van fabric dat te lang in de zon had gelegen. Mijn daden became less distinct. Mijn memories less clear. Details van mijn previous leven slipping weg zoals sand through fingers. Wat had geweest mijn favorite food? Ik kon niet remember. Waar exactly had ik born zijn? Het was gegaan. Wat had mijn moeders gezicht looked like? Even dat was vadend, replacing door vaak impressie van warmth en comfort zonder specific features. Het zou terrifying zijn geweest als ik nog enough separate bewustzijn had gehad om properly frightened te zijn. Instead was alleen vague sense van loss, van something important slipping weg. Maar tegelijkertijd, als mijn individuele identiteit falend was, mijn connection naar het core werd stronger. Ik was less Kalin Vos en meer een strand in enormous tapestry. Een note in eternal song. Een flame in bonfire that would never outfan. There was something almost peaceful overhead. A release van burden van individuality. No more angst over personal failures. No more regret for opportunities missed. No more fear van unknown toekomst. Alleen existence in eternal present van het core. Mira contacted me tijdens een van mijn laatste momenten van clarity. Niet met woorden, maar met pure feeling transmission possible. Alleen through the psychische connection we shared. Zij was vadend too. Haar voice in het core becoming fainter. But er was geen sadness in haar. Alleen acceptance. We mattered, zij zend naar mij. Onze lives had purpose. Dat is meer dan most kunnen claim. Ik zend back wat ik could van gratitude, van shared understanding. We hadden komen van different plaatsen, different levens. Maar we waren samen in end. Marcus's presence was zoals anchor, steadying force binnen chaos. Evenals zijn physical vorm was failing, zijn mental discipline hield het sterk. Hij had learned langzaam geleden om continue through pain, through exhaustion, through despair. Dien hem wel nu dat training. Zijn voice remained stable in core longer than most. His will refusing volledig yield, evenals zijn body shut down. Toen hij finally passed, het was niet met fear, maar met soldiers acceptance van final duty complete.
Senna's anger had transformed tijdens haar time in koor. Wat had started als rage tegen fate had become defiant affirmatie van haar existentie. Ja, zij had geen choice gehad. Ja, offering was wrong and unjust op many levels. Maar zij refused zijn reduced naar simple victim. Haar suffering would have meaning because zij willed it so. Haar flame burned helderder than most, consuming haar faster, maar leaving geen doubt dat ze had lived, had mattered, had made a difference. In de laatste weeks van mijn service, als mijn consciousness was meer diffused dan distinct, ik became aware van larger patterns. Het core wasn't alleen feeding het astronomicon. Het was, in sense, becoming deel van het. Onze gecombined psychische energies weren't alleen fuel, maar structure. We waren building blocks van Beacon itself. Door ons, door millions, het preceded ons en millions zou follow. Het astronomicon had developed a soort van semi-consciousness. It wasn't sentient in a way we understood that term. Het had geen individual thoughts, geen desires, geen personality, maar het had awareness. Het knew zijn purpose. Het understood importance van continued functioning and it remembered, not in detail, niet specific mensen of events, maar algemeen impression van billions had sacrificed themselves over millennia. Echo van their offering infused every aspect van Beacon's functioning. We weren't alleen burning and fattened in obscurity. We waren adding onszelf naar something dat zou endure lang na onze individual flames had guttered out. Perhaps dat was comfort of sorts. Perhaps niet. Maar het was wat was. Keilin Voss's essence, new barely discernible thread van consciousness in enormous tapestry van core, felt ultimate depletion approaching. Het was niet zoals ordinary death, geen stopping van heartbeat, geen final breath. Rather a gradual fadent, zoals echo reverberating into infinity. Warmth would slowly cool, light dimmed gradually. Connection naar rest van core werd thinner, thinner, almost gone. In laatste moments, fragmented memories returned, strangely vivid. Niet important memories, niet grand moments, maar kleine human details. Texture van old Brits in happy unit. Way light had fallen through dirty window at manufactorum. Laughter fans girl, hij loved lang geleden. Haar naam gone, maar echo van laughter remained. Taste van corpse dark ration. Disgusting then, nostalgic now. Chill van the metal floor under bare feet in processing room. Deze small, ordinary dingen. They had composed life. Ordinary, unremarkable life. Maar life nonetheless. In collective consciousness, I felt andere also fadent. Mira's essence, still whispering prayers even in dissolution. Marcus's wisdom, now just sense van deep acceptance. Senna's rage transformed into defiant spark even at end. They communicated without worden, pure emotion flowing tussen hen. We served, we mattered, we were enough. Rest van core felt vadingen. Het was niet traumatic voor hen, het was natural cycle. Zoals tree releases leaves, zoals ocean receives river, zoals star contributes light naar galaxy. Colin Voss's essence took leave, niet sadly, maar met sense van completion. New voices already joining core. Cycle continuing. Light zou niet go out. In final moment van consciousness, Colin experienced vision. Hij saw results van zijn service. Colony ships reaching new world. Children stepping out. Eerste generation geboren under new sun. Agricultural worlds producing harvest.
bewust. Ik niet weten. Perhaps there's geen right answer in the universe so cruel. Maar het was necessary. En iemand had naar do it. Iemand had moeten stand tussen humanity en darkness. Ik stood. Ik served. Ik faded. And light continues. And then nothing. Of everything. Grants was unclear. Kalin Voss' individual consciousness dissolved volledig. Maar zijn psychische energy remained, woven into Astronomicon's structure. Zijn essence, blended met millions anderen, continued exist in some form. Was this afterlife? Reincarnation? Simple dissolution? Nobody knew. Tech priesters in Keizer registered matter-of-factly. Unit 77 Alpha 89. Designation Kalin Voss. Psychische energy depleted. Integration completed. Remove vessel. Voorbereiden voor replacement. Mechanische arms carefully disconnected hoses and cables. Body was removed. Drone was cleaned. Within hour, zou new chosen sit there. Cycle continuing. In city van site arriveerde a new group just now. Among them, jonge vrouw named Elena. Zij was 26. Zij had been teacher in agrischool. Zij stond in same processing room waar Kalin ons had stood. Bare feet op cold metal. Adept met augmentische oog announced. Burger Elena Markov, designation 83 beta 474. U bent uitgekozen voor Keizers heilige dienst. En cycle begon again. Story expanded, drew back. Op Terra continued, Astronomicon burning. 10.000 voices. 1000 dit vandaag. 1000 zouden replaced worden morgen. Across galaxy navigators piloted ships volgens its light. Worlds communicated through zijn guidance. Imperium held samen through zijn constant presence. Keizer op golden throne directed beacon. Consciousness fragmented and depleted, maar enduring. Questions remained for observers om te ponden. Did survival van billions justify sacrifice van thousands? Was there moral verschil between forced offering and voluntary martyrdom? At welk point does necessary evil become just evil? Was Keizer still humanity's beschermer, of had hij become dat wat hij fought tegen? Did hij regret this system of rationalized het als noodzaak? Could there be onderweg? What zou happen if Golden Throne finally failed? Was hoop voor verandering? Of was Imperium doomed naar eternal stagnation? What does it say over humanity that millions accepted such fate? Was this resilience of resignation mogelijk naar preserve humanity in systeem that required such dehumanization? Story returned naar intimate tone. Ik told jullie mijn story. Story van Kalin Voss, ordinary man, chosen for extraordinary fate. Ik ask niet jullie judgment, niet jullie pity, niet jullie approval. Ik told this so jullie zou know. When jullie hoor over Astronomicon, over holy sacrifice, over Keizer's protection, remember that behind deze grand concepten stand mensen, real mensen met real lives, real hopes, real fears. Remember Mira en haar prayer, Marcus en zijn wisdom, Senna en haar rage. Alles van ons die burnt so humanity kon say. Was it worth? Ik kan niet say. Ik am dead, and dead have geen answers. My light continues, and while it burns, was purpose in onze offering. Emperor beschermd, zeggen zij. Maar wie beschermd from Emperor? Perspective drew back metaphorically. From Astronomicon's chamber, met zijn 1000 tronen. Through kilometers van imperiale palace. Up through levels van Terra's hive cities. Into space waar Astronomicon appeared als golden glow. Further nog waar gehele galaxy spun in darkness. Billions van lights, each iron world,
mens lives. Alles held samen by psychische beacon, driven by endless sacrifice. And in warp, surrounding alles, pressed darkness, waiting, hungry. Light must continue burning, ongeacht cost. In eternity's stilte, zijn koor onwards, 10,000 voices blended naar één, guiding humanity through endless night. Some faded, others joined, but song continued, eternal and endless, testament naar both humanity's strength and its despair. Colin Voss was gone, maar hij was also everywhere, woven into seer light dozen stars, fragment van consciousness in ocean van offering, echo that sound never quite silence. And somewhere, op distant world under alien sun, was born child. Het cried zijn eerste cry, unaware van sacrifices dat had gemaakt zijn existence mogelijk, unaware van millions die burned so it kon live. This was Imperium. This was humanity's fate, to survive through sacrifice, to continue through pain, to hold light burning ongeacht kost. Emperor beschermd, whispered the faithful, and perhaps hij dus. My price for that protection is betaald in blood and souls, dag na dag, jaar na jaar, millennium na millennium. Geen end visible, geen rescue in sight, just endless cycle van offering and renewal, light and darkness, hope and despair. This was truth over Astronomicon, truth over Imperium, truth over wat het kost om survive in galaxy that wanted to destroy you. And light burned onwards, in diepten van palace, waar zelfs meeste custodians nooit venture, lag forgotten archives. Binnen deze archives waren records, miljoenen naams, miljoenen designations, elk representing een soul dat had vet Astronomicon over millennia. Tech priestess maintained these records met obsessive devotion, though niemand ever accessed hen. What was point? Dead Warren dead. Replaced Warren replaced. But priesthood van Mechanicus understood importance van remembering. Even als remembering served gene practical purpose. Data must be preserved. Records must be maintained. This was way. Among these records, hidden in encrypted databanks that required 17 verschillende authorization levels on access, warrant something else. Testimonies, fragments van laatste thoughts captured door monitoring equipment as chosen faded. Nobody was supposed to know these existed. Creating hen violated protocols. But some tech priest, langzaam geleden, had decided that something should remain. Some echo van individuals die had gegeven everything. Recordings waren niet complete. Technology couldn't capture everything. Maar fragments remained. Laatste coherent thoughts, voordat consciousness dissolved into core. Reading deze fragments was forbidden, was also heartbreaking. Here was Mira's final prayer. Niet traditional litany, maar simpel plea. Let mijn familie niet weten hoe bang ik was. Let hen think ik was brave. Here was Marcus's final assessment, soldier tot end. Mission accomplished, duty fulfilled, no regrets. Hier was Senna's laatste defiance, still raging even as zij faded. Jullie nemen mijn leven, maar niet mijn wil. Ik choose dit betekent something. And here was Kalin's laatste thought, simple and profound. Het was ordinary leven, maar het was mine en duizenden anderen, millions, each
deze vragen aloud. Hij had been junior administratum functionary then. Nog idealistisch. Nog believing dat vragen led naar answers, led naar improvements. Zijn superior had looked at hem met mixture van pity en contempt. Jullie denken niemand heeft gedacht van deze things voordat. Jullie denken wij like dit systeem. Maar het is wat we hebben. Het is wat works. And until somebody finds better oplossing, dit is wat we must doen. Alternative is het val van imperium. Val van humanity itself. So stop asking stupid vragen en doen jullie job. Danithus had learned zijn les. Hij had promoted through ranks, eventually becoming a High Lord himself. Hij never asked vragen anymore. Hij just signed orders, approved quotas, maintained system. But in dark van night, doubts remained. Ergens in Underhive van Terra's capital Biacorist, where sunlight never reached and recycled atmosphere was thick enough to make breathing an effort, lived families van some chosen. They were niet supposed naar weten waar their loved ones hadn't gone. Official records simply stated transferred naar imperial service. Details were classified, but people weren't stupid. They knew. They had altijd known. When black ships Iveren en Psychers verdwenen, waar dacht je they went? Paradise, training academies. Nee, zij wisten. They just couldn't speak van it. Een oude vrouw namens Kelia had lost 3 children naar chosen lottery over haar lange leven. Daughter bij age 20, son bij age 28, another daughter bij age 25. All had shown psychische potential. All had been genomen. Zij had never seen hen again. Never received word van hun fate. Officiële communicaties had simply stated they served Emperor with honor. Wat dat betekende, zij kon only guess. Zij maintained klein shrine in corner van haar cramped habitation. Geen grand affair. Just foto's van haar children. Enkele remembrance candles. Battered kopie van imperiale creed. Zij prayed there daily, asking Emperor naar watch over hen, wherever zij weer, whatever zij had become. Zij vertelde zichzelf they served important purpose. Zij vertelde zichzelf their sacrifices made difference. Zij vertelde zichzelf zij zou be proud. Mostly zij believed it. But sometimes in quiet moments, zij wondered als zij should be proud of systeem dat had devoured haar children. Wondered als there was any difference between offering zone naar Emperor and offering zone naar Demon. Both consumed without mercy. Both left nothing achter. Both promised greater purpose that zij, poor Underhive bewoner, zou never understand. Was Emperor really so different from things I supposedly protected humanity against? Zij never spoke these thoughts aloud. Dat zou be heresy. Would likely result in visit from arbeids of worse, inquisition. But thinking them in privacy van haar mind, dat wasn't crimen. Tenminste, zij hoopte niet. Across galaxy, on Vera world orbiting dying star, navigator named Corinth Valthan completed another successful warp journey. Haji had guided merchant vessels safely through treacherous currents van immaterium, avoiding demonic entities and warp storms that zou have torn ship apart. Het had been routine journey, geen significant complications, just weeks van careful navigation, watching Astronomicans guiding light, making course corrections als needed. Toen ship emerged into real space by destination, Corinth retired naar zijn private quarters, as altijd, exhausted door immense psychische strain van warp navigation. Zijn third eye, dat precious mutation
Think jullie naar those die maintain jullie. Though I had never been naar Terra, never seen Astronomican's chamber, I understood on some level what light required. Every navigator did. They were psychers themselves, after all. They knew kost van wielding such power. But meestal they probeerden niet nadenken over het too deeply. Focus on job, doen jullie duty, niet dwell on implications. Corinth was verschillende touw. I couldn't help maar wonder. How many had died vandaag naar keep light burning? How many zou die morgen? Was jullie safe passage through warp worth hun lives? Hij had geen answer. But I asked vragen anyway, because somebody had naar. Turok in Astronomican's chamber. Cycle continued unabated. New chosen arrived. Old chosen faded. Course sang its eternal song. Tech priesters maintained equipment with ritualistic precision. Custodians stood guard, ever vigilant. Administrators managed logistics. All parts of an enormous machine working in harmony. Efficient, ruthless, necessary. Among newest arrivals was jonge man named Pyrrhus. Hij was 22, had worked zoals low-level scribe in Administratum Archives. Bij verschil van Kalin, Pyrrhus had komen naar chosen status. Niet through random lottery, maar through deliberate identificatie. Zijn psychische potential had been exceptionally hoog. Too hoog naar ignore. Too hoog naar waste on simple binding als astropath. Hij was destined for Astronomican from moment zijn abilities manifested. This knowledge colored zijn perspective. Hij didn't feel fear zoals anderen. Hij voelde resentment. Why him? Why not somebody else? I had done nothing nor deserved did fight. Had committed gene crimes. Had shown perfect loyalty naar Imperium. Yet here I was, about naar vet, naar eternal flame like kindling. In training sessions with Lector Frias, Pyrrhus struggled naar accept high fate. Anderen learned naar meditate, naar open themselves naar warp. Pyrrhus resisted, not openly. I wasn't suicide, maar internally I fought against it. Why should I give myself? Why should I be fuel for a machine that doesn't care over mij? Frias, experienced in dealing met rebellious chosen, addressed him privately one dag. Jullie denken jullie zijn only één. Wie heeft veld this weg? Old instructors' ogen were weary my kind. Every chosen struggles with acceptance. Some more dan anderen. Maar in end acceptance komt. Because alternative is madness. Jullie can rage against jullie fate all jullie willen. But it zou hebben anyway. Better naar find peace with it. Better naar find betekenis in it. Pyrrhus laughed bitterly, meaning, what betekenis can there be in being consumed? Being erased. Frias was quiet for a moment voordat answering. Jullie zal become deel van something that protects billions, trillions, entire civilization. If that isn't meaningful, ik niet weten wat is. But it wasn't mijn keuze, Pyrrhus protest. Exactly, Frias agreed. Maar hoeveel choices does anybody have? Jullie denk underhive worker chooses waar hij is born. Jullie denk guardsman chooses naar die in trenches. We zijn all gears in enormous machine. Difference is, jullie gear has particularly belangrijke functie. Deze conversation didn't fully convince Pyrrhus, maar het planted seed. Over volgende weeks, as I continued training, begon hij understanding. Niet acceptance, niet fully, maar understanding. Hij was going naar die for Astronomican. Dat was unavoidable reality. But I could choose who I approached
connections were gemaakt. Hij felt familiar, overwhelming rush van joining naar collective consciousness. Duizenden voices, duizenden aanwezigheden, all blending together. And among hen, surprisingly, I felt iets like welkomst. Core had no individuals anymore, niet really, but it had memory van individuals. Had absorbed countless souls over millennia. Had understood what new chosen experienced. Understood angst, doubt, resentment. En in zijn own way had offered comfort. Jullie zijn niet alleen. Jullie worden deel van us. We have alles been waar jullie zijn. We understand. Het wasn't veel, but het was iets. Paris let go van zijn resistance. Let himself sink into communion van Core. Hij begon naar zing. Maanden past. Of misschien jaar. Paris lost track. Lost veel van things. Maar een thing remained. Hij had mattered. Zijn resistance had geëvolueerd into determination. If hij moest serve, hij zou serven volledig. Give Core everything hij had. Make zijn contribution count. Anderen in Core noted zijn fierce commitment. New arrivals often started unsure, afraid, holding back. Paris' presence, zijn willingness naar give completely, helped hen. Showed hen wat was mogelijk. Hij became hem in strange way leader, not met woorden. Communication in Core wasn't verbal, maar zijn psychische signature became prominent. An anchor others could focus op. Een voorbeeld van wat dedication could achieve. Toen hij finally begon naar vaardigde, months later, Paris felt geen regret. Hij had fout acceptance at eerste, but in end hij had found iets valuable. Purpose, belonging, meaning in service, even service hij hadn't willen. Was it enough? Was het goed? Hij couldn't say, maar het was wat hij had, en het had sustained him. Back in Palace's hoogste levels, in chamber overlooking Terra's sprawling cityscape, elderly tech priest named Archimagos Corvinus reviewed maintenance reports. Golden Throne was degrading, slowly maar unmistakably. Most recent diagnostic had identified 17 nieuwe systems failing. Sommige could be repaired after in fashion. Temporary fixes, band-aids on gaping wounds, but some couldn't. Knowledge that was necessary for proper reparations had lost during age van strife, millennia geleden. They were barely keeping throne functional as it was. What zou happen wanneer het definitief gefaald? Corvinus' nieuw antwoord. Chaos zou spill through. Warp storms zou tear Terra apart. Imperium zou collapse. Extinction van mensheid. Allemaal omdat ze couldn't maintain machine they barely understood. It kept him awake nachts, this knowledge. Obsessively I searched through ancient archives, hoping to can hoop toward find forgotten lore. STC templates, lost schematics, anything that could help. Mostly I found nothing, maar sometimes, rarely, I discovered hints. Fragmenten van information that suggested solutions might bestaan somewhere. Deze discoveries gaven hem hoop. Slim hoop, admittedly, maar beter dan niets. Hij had lived 32 decades. Had gemodificeerd zijn lichaam extensively door cybernetic enhancements. Had devoteren zijn entire existence naar service van Omnissiah. Als hij could contribute naar preserving Golden Throne, extending Keizer's existentie, dat zou zijn ultimate fulfillment van zijn purpose. In meanwhile, toch, systeem must continue. Astronomicon must burning blijven. Chosen must sacrificed blijven. There was simply gene alternative. Ergens diep in warp, entities watched. Niet met ogen zoals menselijk
untouched offerings van menselijke souls, so tantalizing, so close, yet beyond their grasp, protected door emperor's will, channeled door ancient machinery. Demons raged taken it, hurled themselves naar barrier between warp and real space, trying breakthrough, failing, always failing, maar they never stopped trying, never zou stop. Patience was their virtue. Someday barrier zou weaken, someday Keizer zou fail, someday light zou go out, and then all souls van humanity zou belong naar chaos. Greater powers, ruinous powers, gods van chaos, calculated and schemed, each pursuing their own agenda. Korn desired carnage that zou result from Imperium's fall. Billions slaughtered in endless warfare. Zinch plotted Byzantine schemes, manipulating events across millennia, seeking ultimate moment wanneer all plans zou converge. Nurgle waited met patient rot, knowing decay was inevitable. Alice died eventually, even Imperium, even Emperor. Slanesh thirsted for excess van souls released wanneer barrier finally broke. So feel sensation, so feel experience, all ripe for consuming. Against these titanic predators, Astronomicon was small defense, barely barrier, strahl van light in endless darkness, maintained door sacrifice van mortals, die understood needs van true horror, arrayed against hen. But it was enough, for knew it was enough. Keizer on golden throne, barely conscious, barely alive, focused what remained van his vast power on maintaining balance, directing Astronomicon, protecting Terra, holding demons at bay, fighting endless battle in warp, while his lichaam slowly crumbled. Hij had sacrificed everything for humanity, zijn mortality, his vrijheid, his existence, reduced naar fragment van wat hij had ons geweest, prison van his eigen creation. Was it worth? Did hij regret? Nobody knew. Hij couldn't communicate, nie properly. Visions hij sent were fragmentary, ambiguous, maybe deliberate, maybe best hij kon manage in his diminished state. Custodians die stood eternal vigil over him, sometimes wondered what hij thought, if hij thought any more, zoals individuals denken, or if his bewustzijn had evolved beyond such concerns, become pure will, pure purpose, stripped van sentiment and doubt. They would never know. They could only serve, protect, maintain, hope. Hope that somebody someday zou discover oplossing. WH heal him. WH fix throne. WH break cycle van endless sacrifice. Until then, they waited. Watching over dying god die was humanity's only hope. Back in Astronomicon's comma, knew a voice joined core. Young vrouw named Thalia. She had been musician in WH40k, played stringed instrument in one van Terra's recreational levels, providing entertainment for citizens needed distraction from their grinding existences. She brought different perspective naar core. For her, singing wasn't alien concept, was extension from what she had always done, creating harmony, contributing naar beautiful geheel, greater than individual parts. Training with Lectofrius had come easily na haar. She understood natuurlijk what was asked. Let go van ego, blend met others, serve greater work. When connections were made and she joined core, Thalia found unexpected vreugde. This was same feeling she experienced when performing. That moment wanneer musician transcends self, becomes pure channel for music itself. Here, scale was incomparably greater. Instead van entertaining hundreds, she helped guide billions. Instead van creating temporary schoonheid,
She contributed naar permanent beacon. Het was intoxicating, frightening, maar also deeply fulfilling. Voor eerste time in haar leven, possibly eerste time ever, she felt complete. Anderen in koor sensden haar vreugde. Het was raar. Most kwamen afraid, resigned, or numb. Thalia kwam almost eager. Her positivity was contagious, spreading door psychic link. Didn't eliminate angst van anderen. Didn't make their offerings minder difficult. Maar it reminded Hind that something beautiful could exist within horror. That meaning could found even in darkest circumstances. Colin Voss's echo, long since faded naar barely perceptible strand within Koor's vast tapestry, stirred by Thalia's presence. I didn't have consciousness anymore, niet zoals individuals do, but fragment remained, essence, memory van memory, and that essence recognized something, purpose. Same thing hij had uiteindelijk found voor zijn own vading begon. Thalia's stem grew stronger over tijd. She gave herself completely, holding nothing back, burning helder and fierce. Deck priesters noted her contribution in their endless records. Efficiency rating exceptional. Psychic output 20% above gemiddelde. Estimated service duration 7 maanden voordat depletion. Just numbers naar hen. Maar within core, Thalia's presence was gift. Beacon within beacon. Reminder van what mensheid could be at its best. When she finally began naar fade, maanden later zoals predicted, she accepted met same grace she had accepted joining. This was always temporary. She had known that. Everyone knew that. But she had made her taisht count, had contributed fully, had helped others. And in end, that was genoeg. Haar laatste coherent thought, captured door forbidden monitoring systemen in forgotten archive, was simple. Ik sang. And it was beautiful. Around galaxy, effects van Astronomicon were felt door millions that I never knew had existed. Ships arrived safely at destinations. Messages were delivered. Trade routes flourished. Worlds remained connected. Civilization continued. All Mogulak Doorlight maintained door endless sacrifice. Farmer up agricultural world harvesting crops. Soldier up distant front line fighting Xenos bedreiging. Child learning naar read in Skolam. Merchant negotiating contract. Priestess leading worship in cathedral. Architect designing new habitat block. None van hen gaven thought naar Astronomicon. Het was simply there, zoals gravity of atmosphere. Constant, reliable, assumed. They didn't know namen zoals Kalin of Mira, of Marcus, of Senna, of Pyrrhus, of Thalia. Didn't know stories, didn't know sacrifices. Lived their lives, pursued their concerns, never considering cost van system, dat met alles mogelijk. Was ignorantie blessing, of curse? Argument could made either weg. If everyone knew true cost, zou they rise up, demand verandering, or zou they simply be crushed door guilt, unable naar function, knowing their existence was purchased met lives van thousands. Imperium's leaders had long since decided knowledge was dangerous. Better not maintain veil. Let medicine believe in noble sacrifice voluntarily given. Let hen believe Keizer's protection was mysterious but benevolent. Let hen believe system was good and just and necessary. Truth was compliceerder, messier, meer disturbing. Better not keep it hidden. Op eenzaam world at Imperium's edge, missionary named Drusus preached, naar gathered crowd van colonists. Hij spoke van Keizer's love, van his endless protection, van how faithful zou rewarded, na death met eternal peace at his side.
said, mostly. Had moments van doubt, natuurlijk. Everyone did. Maar hij pushed those away. Faith required accepting mysteries. Required trust, zelfs when logic suggested otherwise. Hij vertelde de congregatie dat their hardships were tests. That suffering had purpose. That loyal service zou niet unrewarded gaan. Zij wanted naar geloof in him. Needed naar believe. Because alternative was accepting their lives were meaningless struggle. That they suffered zonder reason. That nobody cared. Faith provided comfort, structure, hope. Even if built on foundation van carefully maintained illusions. Jong meisje in audience, niet meer dan 10 jaren, listened naar Druce's words. Zij had heard stories van warp demons, creatures that aten souls. Zij was terrified van hen. But missionaries said Keizer beschermde. Said if zij was faithful, nothing bad zou happen. She wanted naar geloven. But deep down, part van haar wondered. If Keizer was so powerful, why was galaxy so dangerous? Why did mensen suffer zoveel? Why did Keizer need hun sacrifices? Vragen zij zou never dare ask aloud. Maar zij taught hen nonetheless. Jaren later, wanneer zij was grown en haar own psychic potential manifested. Zij remembered deze vragen. Remembered haar doubt. En toen black ships arrived naar collect haar. Zij wonderd als dit was answer. Maybe Keizer dit beschermen. But prijs was hoger dan anyone admitted. Drusus continued zijn sermon, unaware van meisjes doubts. Hij spoke van duty and honor, van serving greater good, van finding meaning door contributing naar Imperium's survival. Words hij had spoken 1000 keren. Words that had comforted thousands. Words that I believed. Mostly. In Astronomican's chamber, core sang. Light burned. Keizer directed. Tech priesters maintained. Custodians guarded. Chosen faded. New arrivals vervangen hen. Cycle continued. Always had. Always sue. Until someday it didn't. Until Golden Throne finally failed. Until Keizer's will could no longer sustain burden. Until darkness rushed in. But that dag was not vandaag. Not yet. Hopefully not for long tide. So Koor sang on, voices blending individual and collective simultaneously. Horror and Schoonheid intertwined. Mensheid's greatest achievement and greatest atrocity, inseparable and codependent. Dit was truth van Astronomican. Truth niemand willen admit, maar everyone relied upon. And so burned light. And so continued cycle. And so sang Koor zijn eternal song, guiding mensheid through darkness, een sacrifice at a time. Zonder end, zonder mercy, zonder alternative. Omdat het moest. Omdat survival demanded it. Omdat this was wat mensheid had become. And maybe, just maybe, that was both tragedy and triumph. Unable naar be separated. Defined door hun union. Forever and always. Until sterren themselves went dark. Keizer beschermde.